In het kader van het project Kansen en Kernen wordt er hutwerken bij het stationsgebied in Veenwouden. Het transferium is intussen klaar, maar een onderdeel van het project is de oanlis van het park. Om ruimte voor het park te maken moet er nog één ding gebeuren. We zijn hier begonnen met het verwijderen van de oude rondweg hier in Veenwouden. We staan nog midden op het oude kruispunt eigenlijk, bij voorkomst van de centrale as. Ongeveer 15.000 auto's per dag langskwamen. Ja, is het nou stil? De nieuwe situatie op achtergrond, daar riet nou terug in het verkeer langs. En hiermee verdwijnt de oude rondweg in Veenwouden in de jaren 60 online is. Die wordt nou definitief opgeruimd om plak te maken voor het nieuwe park. De werkzaamheden bij het stationsgebied zijn in april vorig jaar begonnen. En intussen is er al heel wat verloren. We zijn hier inderdaad begonnen met de aanleg van het transferium. Om de nieuwe route mogelijk te maken. Dus dat die onder andere het nieuwe busstation, maar ook de nieuwe parkeerterrein, een nieuwe ontsluitingsdik bij het spoor langs. Zodat je nou niet meer over de rondweg rijdt, maar ook bij het station langs, echt over het transferium. Bij de aanleg van het transferium ontstaat er no ruimte om het park aan te lezen. En dat park wordt een groene omjouwing. Heel veel met gas en BM, maar ook een gebied met vivers en waardes, waterpartijen. Zodat je een beetje de woorden en het boetenveld zo je weer rond kan maken in het park. Met het transferium en het park wordt het stationsgebied in het dorp Hielendal op een nieuw inrichten. En dat past beter bij de situatie van de locatie. De komst van de centrale as had ervoor zwaar dat het hier heel rustig worden is. Dus er lijkt een hele grote dik. Nou ja, dat past niet meer bij het dorp natuurlijk, dus daar moet je wat mee. Dus daar is het project Kansen en Kernen samen met de provincie om dit gebied opnieuw in te richten. Daarbij kwam ik natuurlijk had je nou de extra sneltrein in Veenwouden. Dus dat voor ons zwaar gedrekt voor dat je iets met het stationsgebied waar moesten. En daarmee ontstond nou de mogelijkheid om het hele gebied, het station, de locatie van de oude rondweg, om dat weer te verbinden met het dorp, zodat het weer één geheel wordt. Naast dat de oude rondweg in Veenwouden eruit vreesd wordt, vinden over een aantal dagen nog meer grote werkzaamheden plak. De huidige voetgangerstunnel is ook boekengebroek. Die wordt vanaf volgende week gesloopt. Dus dan zijn we bezig met de bouw van de vijver, alle paden. Dan komt nog over de vijver komt een grote bregen nog. En dan verwachten we een beetje een ronde bouwvak om het civiele werk klaar te halen. Dan moet het green werk al nog. Dus we zijn dit hier nog wel even bezig.